wat lager er schon bij, ja, Twan. Ja, zo kan ook Pierre is altijd de man geweest die op stand heeft geleefd. Ja. Hè? Zelfs nog wie is nu verlaten heeft, met 98 jaar. Ja, Pierre was een chiquenier, hè. Die had toch ook allemaal van die deur spullen. Hè? Schilderijen, Chinees porselein, kristal. Dat zou ik niet wel gunnen. Nou, als ik volgende week met de familie ben, dan zal ik eens kijken. Mij belooft niks. Er is maar heel weinig waar we tegenwoordig niet over durven praten, behalve over onze dood. Dat is een onderwerp wat we vaak ver van ons afschuiven en waar we misschien wel te weinig over nadenken. Maar als er iets zeker is in ons leven, dan is het wel dat we een keer doodgaan. Het is daarom goed om eens na te gaan wat je kunt regelen in het geval je ernstig ziek wordt en ondraaglijk lijdt. En ook zou je iets kunnen regelen voor na je dood, zodat je nabestaanden niet met allerlei onbeantwoorde vragen achterblijven. Kortom, hoe houd je de eindregie? Als Marjan Gans al een tijdje last heeft van haar handen en armen, krijgt ze na de nodige onderzoeken de diagnose ALS, oftewel amyotrofische laterale sclerose. Simpel gezegd betekent dat haar spieren het één voor één laten afweten, omdat ze niet meer door de hersenen worden aangestuurd. Ja, door zo'n diagnose word je ineens met je neus op de feiten gedrukt, dat je dood dus heel dichtbij komt. En dat maakt dat je over een heleboel dingen gaat nadenken. Natuurlijk is het begin heel emotioneel. En je went ook weer aan het idee, maar ik heb me op dat moment wel voorgenomen om gewoon heel veel van tevoren te gaan uitzoeken, te gaan bespreken, te gaan regelen. Omdat het iets is waar je het normaal eigenlijk nooit over hebt, hè? Want dood wil je zo ver mogelijk vooruitschuiven. Een van de eerste weekenden nadat ik die diagnose heb gekregen, zijn kinderen en aanhang hier bij ons thuis geweest en hebben met z'n allen echt om tafel gezeten. Heb ik uitgelegd hoe ik het einde graag zou zien en hebben het uitgebreid over gehad hoe zij daar tegenaan kijken en wat er dan eventueel geregeld zou moeten worden. Een heel emotioneel weekend, maar zo mooi eigenlijk om het daar met z'n allen over te kunnen hebben. De een wil het eigenlijk liever allemaal niet bespreken en de ander heeft er geen moeite mee. Maar het is heel goed om het te doen, omdat je heel vaak van elkaar helemaal niet weet hoe je daarin staat en wat een ander prettig zou vinden. Ja, een van de dingen waar ik ook over na ben gaan denken is, moet ik dingen met een testament regelen of zo? Je wil niet dat je partner straks met een financiële probleem achterblijft. Om dat te bespreken stapt Marjan op een notaris af. Je kunt bij een notaris terecht voor veel uiteenlopende zaken, zoals de overdracht van een huis, een samenlevingscontract of het maken van huwelijkse voorwaarden. Maar ook voor het maken van een testament of het regelen van je nalatenschap. Als je contact opneemt met een notaris, dan kun je samen met die notaris eens na gaan denken over al die aspecten die een rol kunnen spelen bij de afwikkeling van een erfenis. Dat gaat enerzijds over de vraag, wie zijn de erfgenamen? Wie krijgt wat? Hoe verdeel ik mijn bezittingen tussen de erfgenamen? Het gaat ook over andere aspecten. Wie wikkelt alles af? Wie regelt mijn nalatenschap? Laat ik dat gewoon over aan de erfgenamen? Komen ze daar samen wel uit? Of is het misschien handiger of beter om daarvoor iemand aan te wijzen? Dat noemen we de executeur. Ik heb al in het dossier gekeken. Dus is al een oud testament, maar we moeten er wel even naar kijken om te nadenken. Op het moment dat iemand overlijdt en niks heeft geregeld, geldt het wettelijk erfrecht. Ik heb ALS en weet dus dat ik binnen een aantal jaren zal overlijden. Nou, aan zich, als iemand getrouwd is, kinderen heeft, dan regelt de wet al heel veel tegenwoordig. Dan wordt het hele vermogen wat er is, de bezittingen, het huis, de auto, de banktegoeden, de inboedel, wordt allemaal verkregen door de langslevende echtgenoot. En de kinderen die krijgen hun erfdeel op papier. En zijn er kinderen?
Op zich is dat een prima stelsel, maar wat we zien is dat mensen daar vaak nog wat aanvullingen of wijzigingen in willen aanbrengen. Een belangrijke aanvulling, wat we zien wat leeft bij mensen, is dat je wil vastleggen dat dat wat je kinderen erven privé is van de kinderen. En niet valt in een gemeenschap van goederen waarin ze zijn getrouwd, zodat in geval van een echtscheiding van het kind, ergens misschien in de verre toekomst, dat erfdeel bij het kind blijft en niet gedeeld wordt met de ex-partner. Een ander aspect is de erfbelasting. Ik zei net, als een ouder overlijdt, een langslevende echtgenoot nalaat, kinderen achterlaat, dan krijgen die kinderen een papieren erfdeel. Maar dat krijgen ze nog niet uitgekeerd, maar ze krijgen wel wat. En dat papieren erfdeel vertegenwoordigt een waarde. En de Belastingdienst zal zeggen, ja, over die waarde, voor zover dat allemaal hoger is dan de vrijgestelde bedragen, moet je belasting betalen. Maar in sommige gevallen, en dat zien we tegenwoordig toch wel met enige regelmaat, kan die langslevende die belasting niet betalen. Bijvoorbeeld omdat al het geld vastzit in het huis. Nou ja, als je die belastingheffing niet wil, als je die belastingheffing wil uitstellen, zijn daar mogelijkheden voor. We maken in de praktijk de situatie mee dat mensen bijvoorbeeld op latere leeftijd een relatie met elkaar krijgen omdat ze weduwnaar geworden zijn, beide kinderen hebben uit een eerdere relatie, uiteindelijk ervoor kiezen om met elkaar gaan samenwonen, maar niks regelen. Maar dan gebeurt het dat als bijvoorbeeld mevrouw intrekt in de woning die eigendom is van meneer, als meneer dan overlijdt en er is niks geregeld, dat mevrouw een half jaar na het overlijden op straat staat, omdat ze geen enkele aanspraak kan maken op die woning. Nou, dat kun je vrij eenvoudig voorkomen door een samenlevingsovereenkomst te maken en 2 testamenten. ALS is een akelige ziekte, vooral op het einde. Doordat steeds meer spieren het niet meer doen, raak je in feite gevangen in je eigen lichaam. Op een bepaald moment is spreken niet meer mogelijk en heeft een patiënt zuurstof nodig. Ik heb zelf heel duidelijk de keuze gemaakt om niet tot het bittere eind door te willen gaan, maar daar op enig moment zelf een einde aan te maken. En een van de eerste stappen die ik toen moest nemen is naar mijn eigen huisarts gaan. En heel concreet voorleggen hoe ik dat in gedachten had. En of hij daarin mee kon gaan, of hij zich daar ook in kon vinden. En gelukkig kan mijn huisarts heel goed zich voorstellen hoe ik daarmee om wil gaan. Dr. Wolfs is huisarts in Maastricht. Als huisarts begeleidt en helpt hij patiënten als ze vragen hebben omtrent hun levenseinde. In eerste instantie, als er slecht nieuws komt, met een hoop ellende of een hoop narigheid in de toekomst, ga ik kijken of mijn patiënt het begrijpt. En of we samen weten wat de toekomst inhoudt. Als mensen om euthanasie vragen, dan ga ik opnieuw luisteren. Begin ik eigenlijk het gesprek opnieuw, omdat euthanasie in mijn praktijk een mogelijkheid is. Dus dat kan ik uitvoeren. Ik zeg, ik kan het uitvoeren, daar moeten we het eens goed over hebben. Ik denk dat het gewoon een onderwerp is van een uit te voeren medische handeling. Het is geen strafbare handeling, het is een bijzondere medische handeling. En op het moment dat iemand serieus kandidaat wordt voor euthanasie, dan wordt het heel zwaar voor mij en heel zwaar voor de patiënt om samen dat uit te werken. Dan ben je eigenlijk heel betrokken en ook wel heel intiem op elkaar om proberen met elkaar alles te bespreken wat van toepassing is op het moeilijkste wat je kunt doen. De kinderen en ook mijn man hebben begrip voor hoe ik daarin sta, maar we hebben het heel duidelijk besproken en ik wilde het gewoon vastgelegd hebben, omdat je altijd nog op dat moment het weer verder weg kan schuiven of toch besluiten om daar een andere keuze in te maken. Je kunt het gewoon rechtstreeks naar je dokter vragen en je dokter moet het serieus met jou bespreken van is deze dokter in staat om euthanasie uit te voeren, ja of nee? En het komt voor dat patiënten teleurgesteld raken in een dokter die of niet luistert naar hun verzoek, gewoon
botweg niet op het verzoek ingaat. Of gaandeweg het traject waarbij de patiënt denkt, ik wil euthanasie, in de steek gelaten worden door een dokter. Ja, en hoe moet je dan verder? Daar is geen standaard oplossing voor. Want voordat je je behandelende dokter verlaat, heb je heel wat lef voor nodig, heb je heel wat moed voor nodig. Ik heb natuurlijk een ziekte die uiteindelijk tot de dood leidt. Maar dit heeft mij ook ervan bewust gemaakt dat het voor heel veel andere mensen ook goed is om eens met je partner erover te hebben hoe je nou eigenlijk die laatste fase ziet. Ik vind dat iedereen vooral zijn eigen keuze moet maken in hoe hij de dingen ziet in de laatste fase van zijn leven. En wat hij daar wel of niet in geregeld wil hebben. Naast euthanasie heeft een arts meer mogelijkheden om het lijden van een patiënt te verlichten. Eén daarvan is de zogenaamde sedatie, het in slaap brengen van een patiënt. Ik ben een kloosterhuisarts. Nou, in een klooster mag je geen euthanasie uitvoeren, maar je mag wel iemand in slaap brengen. Kortdurend of langerdurend. Nou, dat is ook een mogelijkheid om het lijden te verzachten. Als mensen zeggen, ik wil geen euthanasie, ik wil geen sedatie, dan is alle andere dingen nog mogelijk. Dan kunnen we nog kiezen tussen niks doen of totale behandeling. Uiteindelijk is, als het tot euthanasie komt of tot sedatie komt, is het iets tussen de dokter en zijn patiënt. Waarbij uiteraard ik goed luister naar wat de familie wil. Is de familie voor? Is de familie tegen? Ik weeg dat mee. Maar uiteindelijk is het een beslissing van de dokter. Dus het komt wel eens voor dat de familie tegen is, maar respect moet hebben voor wat de dokter met zijn patiënt afspreekt. Het is een open onderwerp en het is een goed onderwerp. Er is nooit een foute vraag om daarover te stellen. Alle alternatieven mogen besproken worden, hoe bizar ook. Het is veel beter om het op tijd te bespreken. Dat maakt het makkelijker en rustiger. Dan slaap je vanaf nu al rustiger. Wil je niks regelen? Prima, maar dan weten de anderen dat in ieder geval. En ik heb er persoonlijk voor gekozen, ik neem gewoon mijn verantwoording wat dat betreft, om wat ik kan regelen, om het voor de anderen makkelijker te maken, voor zover je dat zou kunnen zeggen, om dat nu te doen. Ik denk dat als ik doodga, dat het genoeg verdriet voor mijn naasten zal geven. En dan hoeven ze niet ook nog de stress van waar ligt het papier zus en me zo, of hoe zou ze dat of dat willen erbij te hebben. Voor bepaalde zaken die je wil regelen na je overlijden, hoef je niet naar de notaris. Een aantal zaken kun je regelen in wat we noemen een codicil. Dat is een handgeschreven testament. Het is heel belangrijk dat het met de hand geschreven wordt. Het mag niet getypt worden. Het moet ondertekend zijn door degene die het heeft gemaakt en er moet een datum op staan. En in zo'n codicil kun je regelingen treffen over je inboedel, inboedel, sieraden, dus alle huisraad die er is, en wensen over de uitvaart. Als je me zoekt, ik zit in de herenkamer van oom Pierre. Ja jong, is goed. Wat een oude troep allemaal. En wat een stop. Ja, daar hoeven we die van mij niet met aan te komen. Maar hoe lijkt nu toch dat teenboer altijd van zag? Twijn jong, dit is mijn favoriete neef. En dit is voor die, als ik daar niet mee ben. Yes! Ik heb het gevonden. Wat u zeker niet moet doen, dat is thuis stickertjes plakken op de schilderijen, onder de kopjes, op de televisie met de namen van degene van wie het is. Want dat is vragen om problemen, want dat zijn allemaal juridische verklaringen die in het erfrecht geen geldigheid hebben. Op het laatste moment mag hij nog zeggen, als ik met de spuit met gif in de hand sta, mag hij nog op terugkomen. En dan zeg ik, gelukkig, het gaat niet door. Dan hoef ik u niet dood te maken. Nee, je mag er toch op de laatste seconde op terugkomen.
Ons advies is om als het enigszins kan, en ik begrijp ook het kan niet altijd, om toch te praten met de nabestaanden over de regelingen die er zijn getroffen. Om uit te leggen dat er een testament is, wat daarin staat en waarom je dat zo hebt gedaan. Want dat maakt het draagvlak na het overlijden weer een stukje groter, waardoor er minder snel problemen, onenigheid, vragen ontstaan over de wijze van afwikkeling van de nalatenschap. Niks zeker, verras me. Twijn, laat me gooien. Is het het voor in de servieskas? Of voor op een dressoir? Of voor op te hangen? Nou, ophangen, dat zou je wel eens zeggen. Maar omhangen, ja. Oh, lief. De gast moet toch niet vertellen tot nog Pierre. De weet wel. Gek op Jubilee hoor. Nee, die was gek op MVV. Zugens. Och, jong. Al die jaren met nog Pierre naar MVV geweest. Ja. En hoe hupselen me eindelijk de sjaal. Ja, zo nou. Moet wel eens gewassen weer. Natuurlijk zijn er momenten, er zijn ook momenten dat ik vreselijk in een dip zit. Dat hoort erbij, denk ik. Ik kan dat accepteren dat er al die fases in zitten. Ik ben ook zo boos geweest. Waarom moet mij dit gebeuren? Verdorie, gestopt met roken, gezond gegeten, aan het hardlopen en dan krijg je dit. Maar ja, het is zoals het is. En ik hoop dat ik nog een tijd te gaan heb en dat ik gewoon nog een heleboel dingen kan genieten. We hebben geprobeerd u wat dingen te laten zien waarover u eens zou kunnen nadenken of die u zou kunnen regelen. En dit verhaal is natuurlijk niet volledig. Misschien dat we wel in een volgende aflevering er een keer op terugkomen. Wilt u meer informatie? Kijk dan even op onze eigen website www.goortverein.nl. Daar kunt u zich ook inschrijven voor onze maandelijkse nieuwsbrief. U kunt er vragen en opmerkingen achterlaten in ons gastenboek of op de contactpagina. En wat ons betreft, ik zie u heel graag de volgende keer weer.